Welcome, Waterman mensen. Het is een week van de onwetende. Het is de week van de onwetende. Oké. Dus wanneer we komen op met de week van de onwetende, is waar je komt achter heel veel dingen dat je was niet van op de hoogte. Number 7 is the energy vibration voor jullie in deze week. Transition come up voor een ram, lie of boodschap vrouw. Een tower moment. Deze persoon kunnen op staande voet omslaken. En soms soort van einde en transition come up voor jullie Waterman mensen. Ja, een ram, lie of a boodschap person wordt omslaken voet. And transition come up for this person. The energy from the crowds is here where you come out of some sort of a legal issues. And that is rechtszaken, oneerlijk spelletje that was creëerd, that sort of a thing. Als jullie zorgen kan maken over een contract, het gaat goed komen. Sommigen van jullie was je hopen dat some sort of a contract kom je op je pad. Ja, het gaat best wel lukken. Nieuw contract komt in. Sommigen van jullie krijgen berichten dat some geld wordt uitbetalen. Vanwege die recognize dat de ramli of boodschappenvrouw heeft geld genomen. Dat was niet van ze. Informatie is nou even boven water gekomen. En ze komt achter dat een ramli of boodschappenvrouw is degene dat heeft geld opgenomen onder valse benodigdheid en de persoon wordt ontslagen. Some sort of a new contract breakt over some sort of a new contract is here voor jullie Waterman mensen. En dat is best wel goed. Zeer positive alignment of energy. Now, jullie have major issues en situatie. Major issue waar een ramli of een boodschappenperson, dit kan je moeder zijn, of een supervisor collega, een tower moment komt op aan haar en haar vrienden. Deze vrouw is zeer emotional omdat some sort of informatie is boven water gekomen. Dat mensen recognize wat deze vrouw heeft gedaan. Emotional situatie over de werkplaats, laat het los, het gaat goed komen. Over werk, laat het los, het gaat goed komen. Als je hebt gevraagd en whatever aanvragen dat je hebt gedaan, het gaat goed komen. Balance. There is a situatie dat wordt nou uitgebalanced. Mensen is van op de hoogte hoe een ramli of een boodschappenperson have multiple contracts gecreëerd. En ik zie dat ze wordt aangepakt en ze moet jullie uitbetalen heel veel geld. Omdat mensen is van op de hoogte de oneerlijke situatie dat ze have creëerd. Financial stability, mensen recognize some sort of unfair spelletje from a ramli of a boodschapper en haar vriendin. En hoe ze geld heeft gekregen onder valse benodigdheid. En een eind komt hierop, omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen zat te doen. En hoe ze creëren heel veel problemen. Dan recognize wij dat geld komt terug. Sommige van jullie geld wil terugbetalen. En eind komt er some sort of oneerlijke imbalance problemen en issues in je leven. Sommige van jullie krijgen bericht van een bank dat de geld dat was gestolen komt terug op je rekening. Op de werkvloer een ramli of een boodschap voor vrouw wordt ontslagen voor diefstal van heel veel geld. En mensen hebben achtergekomen de spelletje dat een ramli of een boodschappenvrouw heeft gecreëerd met haar vrienden om bij heel veel geld te komen. Informatie komt over een nieuwe baan. Mensen willen je collaboreren om echt some sort of een nieuwe networking te creëren. En ik zie some sort of a merger merger, samenwerking van mensen en dit is best wel goed. Emotional instability, that was here. Mensen is nou van op de hoogte waarom bepaalde emotionele situatie affect jullie.
Geld komt terug en een eind komt voor some sort of instability dat vrienden had creëerd voor jullie. Dus het is echt wat je komt achter een ramli of een boodschappenvrouw. Als het is je moeder of een supervisor of een manager. Die worden ontslagen vanwege dat ze hebben diefstal van heel veel geld. Ze hebben heel veel geld opgelicht en een diefstal van heel veel geld. Emotional situatie. Dus de crowning van je week is dat geld komt terug. Sommige van jullie heel veel geld komt terug. Dat je was ook genieten van op de hoogte. Heel veel geld komt terug. En eind komt to een stiervrouw. Een stiervrouw was je grootste vijand en je was daar niet. Je had dit niet geweten. Een stiervrouw was je grootste vijand. Mensen is nou van op de hoogte over een stiervrouw en wat de stiervrouw heeft gedaan. Some sort of a cycle voor deze stiervrouw komt tot een eind omdat mensen recognizen dat een stiervrouw, heel veel van jullie komen achter dat de stiervrouw was je grootste vijand, oké? Dus long-term stability, als jullie zijn op zoek naar een nieuwe huis, een vriend of een kennis gaat even jou vertellen over een nieuwe huis, een nieuwe ontdekking, een nieuwe baan, werk. Als je bent op zoek naar werk, vrienden ga je helpen om een nieuwe werk aan te komen. Mensen recognize dat sommige van jullie is op zoek. Geld komt terug, omdat mensen hebben achtergekomen wat een ramli of boodschappenperson heeft gedaan. En neem geld van jullie, dat was niet van ze. Een eind komt hier aan. Oké, en dat is goed. Mensen nou recognize and ramli of boodschappenperson is zeer emotional and have some sort of financial problemen. Zij moeten heel veel geld gaan terugbetalen om jullie Waterman mensen. Dat deze vrouw heeft iets gedaan en ze wordt echt direct ontslagen. Een trouwmoment komt op voor deze vrouw. Dus niet vergeten, een stiervrouw was je grootste vijand en je was niet van op de hoogte. Een stiervrouw was je grootste vijand, dames en heren, en je was niet van op de hoogte. En in deze week kom je achter dat een stiervrouw was je grootste vijand. Oké? Dan wat zien wij hier is dat een rechtszaak komt tot een eind of some sort of oneerlijk spelletje from a ramli of boodschappenvrouw komt tot een eind. Je krijgt hulp om some sort of oplossing. Emotional situation over geld komt tot een eind omdat je financial status gaat goed komen van wekens dat mensen is nou van op de hoogte. Wat was de blokkade in zijn financial status? Some sort of a blokkade that was there to an emotional situatie over geld. Het is nou tot een eind gekomen. Omdat er is some sort of a oplossing waar je krijgt een nieuwe baan of je krijgt een nieuwe salaris of meer werk, meer zaken komen in voor jullie. En dat is best wel goed. Dat is positive alignment of energy. Dan als we kijken, de tower. Tower moment komt op voor een ramli of een boodschappenvrouw. Voor some sort of a diefstal. Dat deze vrouw heeft gecreëerd, some sort of a issue. Diefstal met heel veel geld. Er is nou even boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Een zwaar tower moment. En deze vrouw, ramli of boodschappenvrouw, moet heel veel geld even gaan terugbetalen. En hier komt je achter in deze week. Dus dames en heren, nummer 7 is de Numerologie voor deze week. Er is over 7 is dat je bent op de goede paard. 7 is dat je gaat een stappen nemen in some sort of a onweten dingen in je leven, maar maakt niet uit. Ga daarvoor, omdat daar is waar geld gaat naar je toe komen. Dames en heren, niet vergeten, ga eens even kijken naar de kwartaallezing voor april, mei en juni. Het is all out. Namaste, tot volgende keer.
Alright, dames en heren. Tweeling. Laatste week van de month of March. En heel veel informatie komt even boven water. Okay, gotta go. Okay. Zullen wij eerst bekijken om een visgreep of scorpion vrouw. Now, a visgreep of scorpion vrouw, it comes out. And deze vrouw is zoals ze draait haar rok naar jou naartoe, tweeling. En is omdat haar geheim is nou boven water gekomen. Oké. Dus we gaan even 2 voor 2 doen. Some sort of onverwachte break komt in van je kind. Sommige van jullie misschien hebben niks van je kind voor een heel lange tijd of een jonge persoon. Iets van een jonge persoon voor een heel lange tijd niet gehoord. Some sort of onverwachte break komt binnen. Het is niet slecht, is gewoon out of the blues. Visgreep of scorpion gaat even zeggen hoi. Of onverwacht break dat je bent zwanger. Oké? Verwacht de onverwacht in deze week. En is een break dat komt binnen. En is een verrassende brief. Dus het kan over een kind, maar het kan over een nieuwe liefde. Of het kan dat je bent zwanger. Dus pas op. Als je was niet van plan. Oké, dus dat komt binnen. Als sommige van jullie uit een baan aangevraagd, dat komt ook binnen. Some sort of a news. Nou, dames en heren. Heel veel informatie komt uit over de samenwerking van de samenwerking waar mensen komen achter dat de kind, dat je vrouw, ten eerste je vrouw, heeft gelogen. Dus mannen, je huwelijk komt tot een eind vanwege dat mensen in de markt hebben achtergekomen en alert jullie. Dus jullie mannen misschien is getrouwd met een buitenlander vrouw of zo en mensen in de markt, dat was some sort of onderzoek dat we plaatsgenomen tegen deze vrouw. En mensen in de markt hebben achtergekomen dat deze vrouw heeft gelogen. Oké? Het is een visgreep of scorpionetje. Breekt escalaten om de leugens en deceptiveness van deze vrouw. En ik zie dat jullie besloten om je huwelijk tot het eind en een stop te zetten op je huwelijk. Mensen is nou van op de hoogte. Een advocaat even tegen jullie man gezegd dat je vrouw is niet eerlijk en oprecht. Informatiedata komt uit dat je vrouw heeft niet de waarheid gesproken. Oké. Dus heel veel van jullie vrouw ook informatie komt uit waar mensen komen achter dat jullie mevrouw had niet de waarheid. Dus jullie tweeling had niet de waarheid gesproken. Mensen is van op de hoogte. Mensen hebben laten gezien dat jullie vrouw had niet de waarheid gesproken. Dan zien wij uncertainty voor een ramli of een boodschatte man. Informatie komt uit dat jullie vrouw had samengewerkt met een ramli of boodschatte man. En heeft geld verdiend van een bank financial institution over in een oneerlijke manier. Mensen is nou van op de hoogte de leugens en deceptiveness van een ramli of boodschappenman. Mensen is nou van op de hoogte. Deze man heeft gezegd dat er huis of some sort of a zaak was zijn. En mensen is nou van op de hoogte. Dat is niet waar de man heeft gelogen. Oké. Dan we zien een huis of een zaak. Mensen is nou van op de hoogte dat een tweeling, jullie vrouw had niet eerlijk gesproken over some sort of a project of work. En dat jullie tweelingvrouw is de zus van een ramli of boodschappenvrouw. Jullie tweelingvrouw is de zus van een ramli of een boodschappenvrouw. Mensen hebben nou gerecognized dat jullie zijn familieleden.
Dan we zien de energie van mensen in de overheid komen achter logens en deceptiveness van een maakman. En een maak en een steenbokman. En een cycle komt op voor een maak en een steenbokman, omdat mensen misschien bij de Belastingdienst of zo komen achter dat een maak en een steenbok zakenman die had gelogen over heel veel geld. En mensen is nou van op de hoogte, die komen achter wat de horrible spelletje wat deze mannen af allemaal gedaan. Mensen nou is van op de hoogte wat is gebeurd. Oké. Dan ik zie dat in deze weken soms zal er informatie komen uit over jullie tweelingvrouw, over heel veel geld dat je hebt gekregen van een stiermaak of steenbokman. En je hebt het gegeven aan een visschreef of scorpionetje. En de deceptiveness, de leugens, dat is daar. Dus heel veel informatie komt uit dat een rammelie of boodschap een man heeft niet de waarheid gesproken en heeft heel veel geld aan de valse benodigdheid genomen. En het komt even boven water omdat mensen is nou van op de hoogte de logens licht is verschijnt over de logens en deceptiveness van jullie tweelingvrouw. En licht is verschijnt en jullie tweelingvrouw hebben gelogen over een situatie. Informatie komt uit ook over dat jullie tweelingvrouw heeft een kind. Soms er wel licht informatie dat jullie tweelingvrouw heeft een kind of je hebt iemand aan de zijkant. Informatie komt uit dat een tweeling en een rammelige boodschap persoon zijn familieleden. Mensen komen achter dat een stiermaak of steenbok is getrouwd met een rammelige of boodschap persoon. En soms soort van oneerlijke lies over heel veel geld. En een cycle is nou tot het eind gekomen voor een visschreef of scorpionetje. Omdat ze recognize dat een visschreef of scorpionetje have gelogen. Oké, en een cycle is nou een eind komt voor een cycle voor een visschreef of scorpion person. Omdat ze komen achter de logens en deceptiveness. Jullie tweelingman gaat een relatie of een huwelijk beëindigen. Omdat mensen in de macht gaat aan jou vertellen dat wat deze vrouw heeft gezegd is niet waar. De leugens van je vrouw komen even boven water. Jullie man gaat je relatie of je huwelijk beëindigen. En het is een situatie waar jullie mannen achtergekomen en recognize dat je de mensen was niet de data en informatie, diefstal, e-mail, diefstal, access van je e-mail. En ze hebben gepakt een visschreef of scorpion dat deze persoon zat jullie e-mail te accessen. En heb creëert heel veel problemen bij de access van je e-mail. En mensen hebben recognized wat is gespeeld. So jullie tweelingman, je komt achter dat je eigen vrouw is een criminal. Ja. En de informatie wat je vrouw heeft over jou, aan jou verteld is niet waar. Mensen nou achterkomen dat een tweelingman, een man, deze man is een maakman, dat een maakman heeft gelogen en een maakman heeft samen met een steenbokman en een rammelige en boodschappenvrouw uitgewerkt om te creëren heel veel problemen. En de waarheid is nou uit en ik denk dat jullie tweelingmensen het even nadenken, Jezus. Is mijn zus zo, je zus en haar man. Als je hebt een zus dat is een rammelige of een boodschapperperson en een man dat is een steenbok. Je komt achter de leugens en deceptiveness en de criminal partij. Wat ze heeft gedragen voor jaren. Mensen gaan nou achterkomen dat je zus en haar man, dat is een steenbok.
have geld of geld in een criminal manier gekrijgen. Oké, het komt allemaal uit. Allemaal uit. Mensen komen achter dat een Ramley of een boodschappenman samen met een tweelingvrouw heeft gelogen en creëert some sort of nieuwe start voor een visgrave of scorpionetje onder leugens en deceptiveness en data. De gestolen van data en informatie. En dat de mensen hebben aan mensen computer gezeten en ze informatie. Dat is een situatie met data, oplichten van data. Data, espionage met data. En een tweelingvrouw is degene dat hebben data en informatie samen met een Ramley of boodschappenman. En iedereen komt nou achter door data, e-mail en telefoonconversation. De leugens en deceptiveness van een Ramley of boodschappenman en een tweelingvrouw. En de licht is verschijnd over alle leugens. Een maagman wordt gepakken voor grote diefstal en oplichten. En ook een steenbokman. Een steenbokman dat is connected en is family. So de mensen komen achter dat een tweelingvrouw is de family from a Ramley of een boodschappenvrouw en haar man is de steenbok. Dus heel veel criminal activity door deze mensen. De tweeling, de steenbokman, en ik zie verdriet. Verdriet voor de steenbokman. Verdriet ook voor een kreefpersoon. En verdriet voor de steenbokman. Omdat mensen hebben nou gerecognized dat deze mensen zijn allemaal family. De steenbokman, tweelingvrouw en de Ramley of boodschappenpersoon is allemaal family. Een eind komt voor deze steenbokman en zijn family. Omdat mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje van deze family unit. Dat deze familieleden zijn allemaal onder elkaar. En die oplicht en liggen en bedriegen tegen andere mensen. Om bij geld te komen. En financieren ze zaken en zichzelf over andermans rug bij liggen en bedriegen. En mensen ideeën stelen. Informatie komt van een visperson. Soms soort van informatie voor sommige van jullie. Dat gaat jullie helpen. Tegen some sort of oneerlijk spelletje. Licht is verschijnd aan een tweelingvrouw. Jullie tweelingvrouw. Dat een steermaker of steenbokman kan je vader zijn. Of een familielid van jou. Informatie komt best wel uit over heel veel geld. Dat was genomen en de leugens en deceptiveness van een maagman en een steenbokman en heel veel geld. Hoe ze creëren ze financial stability door leugens en deceptiveness, oplichterij van anderen. Een viskreef of scorpion vrouw, er is geen liefde dat deze vrouw offert jullie, omdat is zoiets als jullie hebben achtergekomen dat deze vrouw was niet eerlijk. Dus een viskreef of scorpion vrouw, als het je vriend of je vriendinnetje, je komt achter dat deze vrouw was niet eerlijk. Een viskreef of scorpionnetje. Je komt achter dat deze vrouw was niet eerlijk. Oeh, la la. Oké. Dan mensen komen achter dat een Ramley of boodschappenman is echt een grote criminal. Echt waar, leugenaar en een criminal. Deze man heeft zoveel leugens. Zoveel leugens. En ik zie verdriet. Ik zie dat sommige van jullie hebben zoiets als Jezus. Als ik had geweten wie deze man is. Ik zie ook dat deze man heeft een kreefperson in zijn rug gestoken. Oké, deze man is een Ramley of boodschappenman, heeft een kreefperson in zijn rug gestoken. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte dat een tweelingvrouw en een Ramley of boodschapper zijn familieleden.
Mensen zijn nou, zet de connectie en recognize wie deze mensen is. En dat die zijn allemaal familieleden. Heel veel informatie komt even boven water. Maar een Ramli of een boodschappenman heeft een kreef in de rook gestoken. En mensen recognize de licht al. Deze man is zo niet eerlijk. Mensen nou echt zien de leugens en deceptiveness van een Ramli of boodschappenman. Dus het is een week, dames en heren, dat je gaat denken, oh my god, mensen, Jezus, we hebben alle bewijs hier. Dus, ik ga namaste, tot de volgende keer. Welkom, weegschaal mensen, het is de laatste week van maart. We gaan even bekijken wat is hier. Now, it is a good week voor een zeer positieve week voor heel veel weegschaal mensen. Als je bent onderzoeker, creatieve mensen, schrijftenaar, alles dat heeft mee te maken met kunstenaar. Het is een positieve week. Je krijgt goede ideeën in deze week. En de ideeën gaat succes aan je brengen. And this is zeer positive. It is a zeer positive alignment of energy. Dames en heren, als je bent een creatieve mensen, het is een goede week voor jullie. Zeer goed, dadelijk clarificatie, informatie is goed. Dan zien wij een corporation institution is zeer emotional, omdat ze hebben achtergekomen dat jullie weegschaal mensen hebben geld genomen on the false pretend. Dat soort of situatie. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en wat is getranspired. Mensen now recognize a corporation institution, bank of financial institution recognize the leugens and deceptiveness van een visgreep of scorpion man. Conflicts is here met een Leo in a corporation institution. Mensen komen achter dat een Leo, a corporation institution, misschien op de workfloor, mensen recognize dat een jonge Leo heeft gelogen en data en informatie is niet van deze persoon. De persoon heeft gelogen. Mensen komen achter dat een Scorpion man en zijn vrouw eind komt voor deze Scorpion man en zijn vrouw. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte some sort of oneerlijk spelletje. 99 eind komt voor some sort of a diefstal. Er was een grote diefstal dat was creëerd en eind komt van deze grote diefstal. Dus deze man is een visgreep of scorpion. Een bank financial institution gaat even achterkomen dat deze man heeft gelogen en nemen geld en oplicht heel veel mensen. Had mensen heel veel opgelicht, oké? Conflict is hier met een Leo. Mensen, een corporation institution, hebben nou achtergekomen dat een Leo heeft gelogen samen met een visgreep of scorpion man. Dat een Leo heeft gelogen en mensen is nou van op de hoogte de unfair spelletje. Een scorpion koppel wordt kapot voor de diefstal van heel veel geld en voor de betaling om data en informatie te krijgen. En een scorpion koppel, een eind komt voor een scorpion koppel. Ze recognize dat een scorpion koppel was oneerlijk. Dus misschien is je ouders en je moeder en je vader is een scorpion. Die zijn koppel, een eind komt voor ze. Heel veel conflicts, omdat mensen komen op de unfair spelletje van een scorpion koppel. Diefstal van heel veel informatie en data en is like documentatie. Dat een boodschappenpersoon heeft documentatie aan de false benodigdheid gekregen en heb het gegeven aan een scorpion koppel. De documentatie was voor iemand anders. Het was data-informatie van iemand anders zaken dat een boodschappenpersoon heeft gegeven aan een scorpion koppel. En mensen is nou daarachter gekomen. Dus mensen is nou van op de hoogte dat een visgreep of scorpion man en een Leo person heeft gelogen in het verleden. En mensen is nou van op de hoogte gekomen en bij onderzoek, data en informatie
Dat de visgrave of Scorpion man en de Leo heeft gelogen. En nu, ik zie some sort of a problemen, conflicts voor jullie weegschaal vrouw. Conflicts, omdat informatie komt uit en some sort of conflicts met vrienden, kom op conflicts met een Leo, kom op voor jullie weegschaal vrouwen. A corporation institution recognized that a Leo had echt niet de waarheid gesproken en een Leo samen met vismensen heeft geld ontvangen om some sort of zaken te veranderen of verbouwen, maar het was niet hun zaken en ze hebben gelogen, het was niet hun zaken. Conflicts met vrienden. Ik zie dat een tweelingman komt achter en zit zichzelf te beschermen van een tweelingvrouw. Dus de tweelingman komt achter wat allemaal is gebeurd en recognize hoe een tweelingvrouw hebben some sort of a data over een zaak en het is niet van ze. Mensen is nou van op de hoogte. Dus een corporation institution, heel veel conflicts over een contract in een corporation institute, omdat ze hebben gerecognized that there was some sort of a oneerlijk spelletje from a Scorpion couple and a Scorpion woman. En ze komen achter wat deze Scorpion woman samen met een jong Leo afgedaan. Een Scorpion woman samen met een jong Leo. Mensen is nou van op de hoogte. Misschien is een Scorpion couple en zijn kind, dat is een Leo, have some sort of a data en informatie gefalsificeerd of genomen, dat was niet van ze. Mensen is nou van op de hoogte dat een visgrave of Scorpion man heeft betaald voor some sort of a data informatie en heeft heel veel geld genomen, dat was niet van ze. Heel veel van jullie zit jezelf te beschermen van een Scorpion vrouw, want mensen nou recognize dat deze Scorpion vrouw is niet eerlijk. Geld in het verleden over sommige van jullie zaken of project was gestolen. Jullie Leo's have creëerd, jullie weegschaal have creëerd some sort of a situatie en zegt dat de zaak was voor jou. Mensen is nou van op de hoogte, dat is niet waar. Dat je heeft iemand zaken, informatie en data gekregen aan de valste benauwdheid. En een onderzoek is hier geplaatst. Mensen recognize dat een boodschap person heeft data en informatie genomen. Dus deze man komt op als jullie mannen hebben nou achtergekomen dat een Leo heeft gelogen. Een Leo, een vis en een Scorpion man heeft gelogen over heel veel informatie. En jullie mannen is zoiets als, ja, hoe kan ik dit niet zien? Ja, hoe heb ik dit niet zien eerder gezien voordat ik ben in een zaak gestopt? En ik zie dat sommige van jullie is hier verdrietig omdat een corporation institution moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Of jullie weegschaal mensen moet heel veel geld even gaan terugbetalen aan een corporation institution. Vanwege dat some sort of informatie komt op. Jullie vrouwen en een Scorpion woman, jullie weegschaal vrouwen samen met de Scorpion woman heeft geld genomen vanuit de corporation. De corporation is nou daarachter gekomen en ik zie heel veel problemen voor een corporation, omdat mensen is nou van op de hoogte some soort van undesirable situatie dat was gebeurd. Dus ja, het is veel, dames en heren. Dus een Leo en zijn vrienden samen met de Scorpion vrouw is een grote probleem vanwege dat mensen er nou achtergekomen. Je ziet de energie van de jong Leo. Misschien is zijn moeder, dat is een visgrave of Scorpion. Of Scorpion woman en een Leo hebben heel veel problemen. Mensen hebben nou achtergekomen dat deze jong Leo en zijn moeder hebben some sort of oneerlijk spelletje gecreëerd. Mensen komen achter dat een visgrave of Scorpion de man en een weegschaal vrouw moeten heel veel geld even gaan terugbetalen naar een corporation institution. Ze recognize dat deze couple of deze twee mensen of deze couple
heeft echt data en informatie genomen uit een corporation institution. En deze corporation institution is de overheid inrichting of institutie dat zag dat een visgrave van Scorpionnetje man en een weeskaalvrouw hebben heel veel mensen opgeleid. Heel veel geld. En jullie weeskaalmensen kunnen daarbij betrokken of je weet daar iets over. Misschien is het familieleden. Dus heel veel van jullie hebben problemen in deze week met de corporation institution op de workfloor. Bank, financial institution, some sort of a situatie met de Scorpionnetje koppel en dat soort dingen. Informatie is nou boven water gekomen. Dames en heren, thumbs up. Ga eens even kijken aan de kwartaallezing. Die zijn op. Namaste, tot volgende keer.